Van harte welkom bij de tweede uitzending van de Grote Peen Prinsen en Prinsessenquiz. Van harte welkom aan de Brookhazen uit Kunningslus en de Graasvrijters uit de Graashoog. Ik kijk even naar de prins en de prinses van de Graashoog. Wie is er vastlovend in Graashoog van start gegaan een paar weken terug? Ja, knallend moet ik wel zeggen. Ja? Wat was het hoogtepunt voor examen? Ja, toch wel tot nu toe doet komen. Het doet komen. Ja. En dingen worden uitgekikt die er nog aan zitten te komen? Ja, naar de receptie eigenlijk. Receptie, ja. Eigen receptie denk ik. Ja, eigen receptie, ja. Ik kijk even naar uw concurrent vanavond, de Brookhazen Kunningslus. Mannen, wie was dat voor u, dat moment van het komen? Ja, prachtig. Mooi verrassend, want er kwam een kameraad te zien en iedereen dacht dat het ging weer, maar uiteindelijk, ja, vooruit. Dus, helemaal vergeten voor te stellen. Ik heb het genoegen met prins Paul I en adjudant Leon van harte welkom. En bij die Graasvrijters prins Andy de Eerste en prinses Tessa van harte welkom. Fijn dat jullie meedoen. Ik wil het even uitleggen. Het is niet zo heel erg moeilijk. Ik kreeg dadelijk 2 vragen gesteld. De eerste 2 vragen die gaan over de andere vereniging. Dus jij beantwoordt een vraag die gaat over de Brookhazen. En dat doen we andersom ook. En daarna komen er een x-aantal vragen. Waar wij op de knop mogen drukken als je het snelste antwoord weet. Dan geef je het antwoord. Heb je hem goed, krijg je er punten voor. Is het niet goed, dan gaat de beurt over. En je hebt er 2 prachtige poppetjes liggen. Voor u heren is dat Freddie Mercury. En voor u hebben we Joker Madonna van stal gehaald. Die mogen je inzetten op het moment dat je een vraag zeker weet te wijten. Krijg je dubbele punten. En gespeeld voor de eeuwige joeks. Want toch gaat het eigenlijk dan. Heel veel succes. Heb je nog vragen of zullen we gewoon van start gaan? Laat me gewoon beginnen. Ja. Goed, dan gaan we beginnen met de vraag over de vereniging. We beginnen bij de Brookhazen. Die vraag is terug, die gaat over de Brookhazen. Wie was de eerste prins van de Brookhazen? De eerste prins van de Brookhazen, wie was dat? Volgens mij was dat Piet Curvers. Dat is helemaal goed. Punten voor Graashoog. Vraag 2, Kunningslus, gaat over de Graashoog. Welke naam komt er 3 keer voor in de Prinsengalerij van de canvasvereniging de Graasvrijters vanaf 1966? Welke naam komt er 3 keer voor bij de prinsen, in de galerij, bij alle prinsen, vanaf 1966? Welke voornaam zoeken we? Voornaam? Voornaam. Je weet het niet? Piet is helaas niet goed. We zochten Frans is het goede antwoord vanaf 1966. Ik heb hem niet goed gehad. Wat hij is dik gezegd dan? Ik ben de Huub. Huub. Ja. Nee, dat is, tenminste, mijn blazer ziet dus echt dat het Frans is geweest. Goed, we gaan ronde 2 spelen. Kunnen we al even kijken naar een tussenstand misschien? Ik weet niet of dat al misschien gaat te vreugd is, maar de tussenstand op dit moment is 1 punt voor de Graasvrijters en 0 punten nog voor de Brookhazen. Maar mannen, want niet de eerste keer nog komen. Vraag 2 is de fotoronde. Kijk even naar het scherm. Welke groep wordt hij door een paar jongeren nagespeeld? Dus welke muzikale groep wordt hij door een aantal jongeren nagespeeld? Als je het weet, moet je op de knop drukken. Ik wil nou een antwoord huren. Dan klinkt de bel. Dat betekent dat nemen ze het antwoord gegeven. Het was misschien vorige tijd. We zochten de betaalbus uit Schoen. Hou je deur op. Vraag nummer 4. Welke vereniging is vernoemd naar deze vogel? Kijk even naar het scherm. Dus welke vereniging is vernoemd naar deze vogel? Een gokje? Gokje? Het is de Niesvogel. Een isvogel is niet goed. Gokje voor gras ook? Nee, Net niet. We zochten de hoephap. En dan hebben we het natuurlijk over de hap in Maasbree. Vraag nummer 5. Kijk even wederom naar het beeldscherm. Welk vastlandsfiguur zoeken wij? Wat is dit? Wat beeldt hij goede man uit? Gras ook. Broederom. Dat is goed. We zoeken een broederom. Zo makkelijk kunnen het inderdaad zijn. Vraag nummer 6. Kijk even naar het scherm. Wie maakte deze poster dus nou zus? Wie heeft hij geschilderd? Kijk wederom naar de gras ook. Tranen van Enkevoort. Is niet goed, maar zo is wel een goede om te zoeken. We zochten Jacques Pols van de Roonhezen inderdaad. Groot liefhebber van Roonhezen, of valt het met? Het vult met. Het valt met? Ik ben er wel een paar keer geweest, maar geen groot fan. Is niet alle platen toesleggen? Nee. Je zit daar bij de mannen van de Kunningslus, niet Nee, fans van de Roonhezen, ook niet. Nee, Vroeger was het vaker geweest, toch? Ja, vroeger wel, ja. Maar laatste jaren niet meer. Nou, dan gaan we van Jacques Pols, die alles te maken heeft met muziek, naar ronde nummer 3. Dat is onze muziekronde. Welk nummer is hij vertaald naar het Nederlands? Luister goed. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat gaan wij op pad, sla maar aan dat vat. Fiorenza? Fiorenza is goed, dat is ook een liedje het. Vertel het hem goed, joh. Fiorenza is inderdaad een goede antwoord.
We zochten 3 dagen uit de plaat van Fiorenza inderdaad. Maar het is inderdaad goed geantwoord. Vraag nummer 8 over Fiorenza gesproken. Die noem vorig jaar een besluit vorig jaar. Wat was dat besluit? Wat die noem? Fiorenza. Volgens mij in het begin een carnavalsmuziek niet te maken, maar gewoon in de muziek. Is niet goed. Nou. We zochten hem gans te stoppen met zingen. Dus die is echt gewoon helemaal ermee gestopt helaas. Wordt Fiorenza veel gedraaid op een gras ook bij Leandro? Ze is een keer door geweest. Ze is een keer door geweest trouwens, oké. En af en toe een keer voor de jeugd gedraaid, maar dat is niet mijn... Want voor die jeugd is het altijd wel goed, toch? Ja. Vraag nummer 9, luister goed. Welk liedje huurt zij? Ik denk dat de Graasvetters net een fractie waren. Vergeet niet te leven van de Rempetemp. En Jan van Kep samen is inderdaad het goede antwoord. Vergeet niet te leven. Prachtig vastelovensliedje. Vraag nummer 10. Ik ga het ook weer over muziek. De laatste van ronde 3. Laatste muziekvraag. Welk liedje huurt ze hij? Pepje Kraft? Pepje Kraft is goed. Kinderen geniet van een leven was het goede antwoord. We gaan even kijken naar de tussenstand. Nou, de muziekvraag. Ronde nummer 3 is het 3 punten voor de Brookhazen en 2 punten voor de Graasvetters. Dus Graasvetters, zet je gaas erop en dan komt de dadelijk kans goed. Ronde nummer 4 heeft ook wel iets met muziek te maken. We gaan kijken naar een filmpje. Dat is het gevoel van geluk als ze wens dat het dagenlang wil en dat stikkels vergeet. Of het maandag of dinsdag of zaterdag is, dat ze overal blijven, zodat ze niks mist. Dat is het gevoel van geluk met die vriend, die weten het is toch te gek en te zin. Om nu al te stoppen en wat ze beslist, dat het gevoel van vastelovend is. Het was het gevoel van geluk. Volgens mij gefilmd bij een PNM Liedjesfestival. Van Kessel. Hoe heet hij zanger? Ga zo ook. Pim van Wielijk. Pim van Wielijk. En tevens ook jubileumprins dit jaar bij de Kevers in Kessel. Is het goede antwoord. Ja. Vraag nummer 12. We blijven bij Pim van Wielijk. Met wem zong Pim van Wielijk in 2021 samen in de finale van het LVK? Met wem zong hij samen? Dus het is een duet. Met wem zong hij ooit een duet samen? Volgens mij was dat van Chantal. Chantal Spreeuw, maar ja, goed, maar Spreeuwzochter is het goede antwoord. We gaan naar vraag 13. We gaan even kijken naar een filmpje. Zo ze Ginna Apres-Ski, volgens mij een cult hit bij de Brookhazen. De vraag is, wem zong dat liedje? Hoe heet de groep dat zong? En die van de Brookhazen, die kan ons weten nou, zo te zeggen. Het speelt in 60. Nee, hoe heet dat zong? Ik weet het niet meer. Die hebben ze in de tuin staan, tussen het gras, tussen de tegels. Zoals we ons het goed plukken. Onkruid. Drek. Drek is inderdaad een goede antwoord. Onkruid, maar ik heb vergeten dat ik dat doe. Dus ja, dan moet ik toch een punt toekennen aan de Brookhazen. Moet ze toch een kans geven. Vraag. Hoe heet de schrijver van dit nummer, bekend van het duo 2,5? Dus wie heet de schrijver van dit nummer? Van Ginna Apres-Ski. De schrijver daarvan. En hij is ook bekend van het duo 2,5. Weet hij? Weet hij, goede mens? Zong afgelopen weken op het PNM Liedjesval nog met te doen voor Boulder, 2,5. Is dat Harry? Is het hij? Of is dat de andere? Hij is niet goed. We zochten Huub Beekman. Dat is wel een van de twee, toch? Dat is de andere. Ja, helemaal goed. Goed, ronde nummer 5. Kijk even heel goed op het scherm. Je krijgt een rebus te zien. Los hem zo snel mogelijk op en druk op de knop als ze het goede antwoord denkt te weten. Wat zoeken we? Gokje. Die is eigenlijk stil.
We zochten het woord jubileumprins. Als het dat maar net zien. Goed, we gaan naar ronde 6. We zien de finale vragen. Ik weet niet hoe het zit met de jokers. Vergeet die niet in te zetten. Tussenstand ook niet heel onbelangrijk. Het is momenteel gelijkstand. 4-4 voor beide teams. Vergeet de joker niet. Hè. Als je een vraag zeker denkt te weten, zet Freddie Mercury in, zet Madonna in. En speel voor de eeuwige joeks, want toch gaat het ganse programma over. De finale vragen, vraag 16. Van welke prins is deze spreuk? Vanaf het begin tot het allerlaatste glaas geven wij deze vastelovend vol gaas. Van wem is deze spreuk? Vanaf het begin tot het allerlaatste glaas geven wij deze vastelovend vol gaas. Prins van dit jaar, Wim Zeuken. Welk dorp? Mogen ze een gokje doen als het niet zeker werd? Dat is ook. Volgens mij is het Teun Teun, welke vereniging? van de Beringen. Beringen, Teun, Dielissen inderdaad is het goede antwoord. Helemaal goed. Vraag 17. Op welk dorp komt buurtreder Koen Verstappen? Zeg maar. Roggel? Roggel is helaas niet het goede antwoord. Misschien een klein gokje. Nee, ik zou niet durven te zeggen. Koen Verstappen is buurtreder. Uit Meijer zochten we Koen. Buurtreders, zittingen, bonte avonden, zittingen moet ik zeggen. Heb je buurtreders op het programma staan altijd? Kunnen ze dus? Ja. Is ze een favoriet of vind je ze allemaal leuk? Of? Ja, ik durf het even niet te zeggen, maar ik vind de Brabantse vaak het leukste. Brabant. Is dat zo? Zijn die Brabants leuk als de Limburg? Ja, die zien het kopter gebekt. Ja. Die zien het kop gebekt, hè? Ja. Dat valt bij ons ook wel goed. Ja, oké. Een beetje ouder, een beetje op het rijtje, zeg maar. Op het rijtje. En af en toe met de vastloop moesten we op dat rijtje gaan zitten, toch? Oh, Zeker. soms mocht dat. We gaan door vraag 18. Hoe hit L1 tijdens de vastelovend? Hoe hit de zender? Ik geef Gras ook het verder op de titel. Dan wil ik de joker Dus dat is inzetten. Madonna in. En ik zeg Madonna. Ja. L11 Alaaf. L11 Alaaf is inderdaad het goede antwoord. En dan kun je dubbele punten voor het inzetten van Madonna. Freddie Mercury lijkt er nog gaan vergeten, niet? Nee. Dat vind ik dat vast fijn als de man een beetje in de aandacht staat. Dus je mag hem altijd inzetten. Vraag 19. Waar vingen de activiteiten van carnavalsvereniging De Brookhazen plaats? Volgens mij was dat Gras ook, toch? Ja, zeg maar. In de Sprunk. In de Sprunk inderdaad. Het gemeenschapshuis De Sprunk. Ook Dels in de Poorter. Ook deels in de Polder. En ik ook heb gezien, vergoed om in Jurk wat hij zegt. Ze hebben ook een beide een punt gegeven. We hebben de maandag activiteit in de Poorter. We geven u allebei een punt. Ik heb En ik inderdaad... moet je de joker inzetten nou, net in de school. Maar dat moest ze doen voordat ze het antwoord geeft. En moest gedrukt hebben. Ja, maar ik wou er aan de beurt. Volgende vraag wat hij joker liggen. Zet hem dicht wel in als het echt zeker werd. Hè. Vraag 20. Hoe heet het evenement dat in 2024 voor het eerst in Kapel werd georganiseerd op 11 november? Dat is het zeker? 100%. Dan moet ik ze Freddy inzetten. 3 keer 11. 3 keer 11 is goed. Dubbele punten voor de Brookhazen. Helemaal goed. Dan gaan we naar vraag 21. Opletten. Hoe heet het de vorst van de Kemphazen? De vorst van de Kemphazen. Volgens mij werd je nou West-Kunings nog net gedierder. Tilde bijnaam. Mogen allebei? Tjaat. Tjaat, Christian Verrooy is inderdaad het goede antwoord. Vorst van de Kemphazen uit Echel. Het is op dit moment spannend. Het is 8-8. Kijk, gewoon klikken op. Lekker geniet op. Nou, we hebben nog een x-aantal vragen te gaan. Valt het met? Of is ze van... Ja, voor mij wel. Wacht, terug. Het is allemaal te doen. Zeker. Voor ons. Dan gaan we het verder met vraag 22. Vastlovend werd in Beringen altijd gevierd in het gemeenschapshuis. Eindelijk hier zien ze het hele seizoen uitgeweken naar een andere locatie toen. Waar was dat? Dus ze niet in het gemeenschapshuis, maar in een andere locatie. Waar zijn die Beringenaren toen naartoe gegaan? Dat is ook wel eerder. Ik ook het hukske. Het Hukske is niet goed. Niet? Ik dacht ook het hukske maar. Naast zaal Vios in Beringen. We gaan naar vraag 23. Welke vereniging had de eerste prinses in het midden? Dus mij wacht jij net iets eerder, mijn. Dat is ook? Ik ga zo, dat is inderdaad een goede antwoord. Dat is de presentator zich bijna versproken, maar ik ga zo ook als het goede antwoord. Met zo'n genier. Nee, niet belangrijk. Vraag 24. Van welke zanger is het liedje De Prins van Ophoven? Ja, dat is mijn favoriet. In ieder geval het liedje zelf. Dat is van Henk Hover. Henk Hover is inderdaad zo bekend van radio, televisie en ook van de Prins van Ophoven. Ja. Fijn liedje over het gevoel was heerst als de prins was of prinses. Heb je dat gevoel ook wat Henk dat liedje bezingt? Ja, ik wel. Dat ze ooit een keer gevraagd was weer, dat ze ooit een keer prinses was zijn, prins was weer. Absoluut. Ja, dat geldt voor denk ik ook zo. Hè? Ja. Ja, precies. Mooi is dat.
Vraag 24. Hoe heet de carnavalsvereniging van de jeugd van groep 8 tot en met 16 in Meijel? Keuzes. De vengneus. De Vengneuzen is inderdaad het goede antwoord op we zochten. Vraag 26. In welk dorp wordt kattenkwoord georganiseerd tijdens de vastelovend? Welk dorp van de gemeente Belemaas wordt kattenkwoord georganiseerd tijdens de vastelovend? Een pure gok. De hap. De Habbe Maasbree is niet goed. Wilt je ook een keer gokken of zeer van Bulop de Machete? Barlo? De kook van Balver is ook niet goed. We zochten de eikkaarters Kessel Eik zochten we. Vraag 27. Hoe heet de liedjesavond die jaarlijks wordt georganiseerd door de kook in Balver? Dus ik was ook er heel snel bij. Kook van eigen degen. Kook van eigen degen is inderdaad het goede antwoord. De liedjesavond die jaarlijks wordt georganiseerd in Balver. Vraag 28 dan. Waar werd het allereerste PNM Liedjesfestival gehouden? In welk dorp? En als ze het jaar weet, vind ik het helemaal knap. Maar in welk dorp waar staat? De allereerste editie van het PNM Liedjesfestival. Ga zo ook. Gokje Helden. Het was niet goed. Het is niet jouw dorp. Kessel? Kessel is inderdaad het goede antwoord. Was dat toevallig in de Loertse van Maas, van de Loonwerker? Het was in het gemeenschapshoes, heb ik gij staan. In 1994 was het de allereerste editie van de PNM Liedjesfestival. Vraag 29. Hoe heet de schrijver uit de Grashoog? We blijven in de Grashoog. Dit is al geduwd. Ik heb de vraag nog niet gans gesteld, maar zeg maar. Job? Job van Hoof is inderdaad goed. De vraag is de schrijver uit de Grashoog de nummers voor de prins en de opprinsen schreef. Dat was inderdaad Job van Hoof. Goede antwoord inderdaad. Dat is goed. Anders had je geen kans gehad. Zeker weten niet. Goed bij de pinken. Dan was er lang een beetje fel spelen, want we gewoon richting de laatste vraag Ik was gaan. op de vraag aan het wachten. Dus. Tijd voor de allerlaatste vraag. Misschien even een tussenstand even kijken wie er de first tijd. Kijken of er nog gaat te halen valt. Jazeker, we kunnen nog allebei de eeuwige joeks toedelen. Het is op dit moment 11 punten voor de progazen en 10 voor de graasvreters, als ik het net goed zoog. Dus graasvreters zet hem op. Laatste vraag. Waar vindt dit jaar de sleuteloverdracht plaats? En nou waken inderdaad dat je die hoor. In de vierstad in Kessel. En Kessel in de vierstad is het goede antwoord. Helemaal goed. En dan is de eindstand van de tweede uitzending van de PNM. We groeten prinsen en prinsessenquiz op dit moment. En dat is Joek zich 11. 11, als het goed is inderdaad. En, ja, Beelden kunnen niet. Hè? mooier kennen we dat niet doet gewoon. Je gaat allebei de hoes met de eeuwige Joeks. En dan wil ik beide een hele schone van Sloven toewensen. En dit was de tweede uitzending van de groete prinsen en prinsessenquiz. We zien er de volgende week manje weer. Tot dan. Hoi!